Het is de laatste weken van de zomervakantie. En wat doe je dan liever dan 3 dagen lang alleen nog maar voetballen? Nou, dat doen ze hier op het voetbalkamp in Jesternijtjerk. Mooi voet, mij Isa. Ik ga nu bij Piekenvel op mijn Jerms. Het is gigantisch. Het is iets wat ontstaan is en uitbreid is. En ja, eigenlijk net verder kind, zeg maar altijd wel op zoek ben naar vernieuwing, naar nieuwe dingen. En ja, bizar hoe mooi dit is. Ja. Lezen. Nou, de opgave hier er al super zin in. Ja, want dit zal de 4e keer als het door mij doet. Dan vind je het wel heel leuk. Ja, zeker. Elke keer er weer iets zoals een nieuw pakje en gewoon superleuk. Ja, want wat maakt het zo leuk, zo'n voetbalkamp? Nou, gewoon met z'n allen wezen, gewoon sportief, gewoon ja, het is gewoon met z'n allen wezen, dat is zo leuk. Nou, je bent met een groepje en dan praat je met over famkes, waar misschien normaal nooit mee praten. En dan kun je wat connecties krijgen met elkaar. En dat is de sport die je leuk vindt. Dus ja. En hoe zit dat voor jou? Precies hetzelfde. Ik vind het hartstikke leuk en daarom ben ik hier. Ik haast wel elke keer. Probeer die.